zoeken naar de tepels. Eerst eventjes. De moederwolf die begint buik te likken. Dat stimuleert dat hij zo gaat plassen. Oh, daar komt het al. Lekker geen. Maakt ze warm, die begint ze gewoon op de buik te likken en dat stimuleert de spijsvertering een beetje en het plassen en poepen. Oh, het begint meteen. Ja, je moet helemaal, kan niet alles tegelijk. Deze zijn nu 12, 13 dagen oud. Hebben we uit het hol gehaald. In een dierentuin waar er eigenlijk te veel waren of te veel zouden komen als ze. Als je ze zou laten zitten. En dan in de grote roedels zitten opgesloten in een hek. En dat geeft uiteindelijk altijd agressie. Waardoor als ze volwassen worden, dan krijg je gewoon veel agressie. Dat ze vechten, elkaar of er eentje aanvallen steeds. Om dat te voorkomen, moet je ze er eigenlijk dan steeds uithalen. En als je grotere, oudere wolven eruit haalt, is ontzettend veel stress. Moeilijk om ze eruit te halen. En als ik het zo jong doe, is er weinig stress voor de ouderdieren. Die zijn het snel vergeten. En deze jonge wolfjes krijgen niks mee van het weghalen en transport. Dan moet ik even die jongen hebben. Ja, dat weet ik niet. Deze kunnen geplaatst worden naar een wolvenpark in Spanje. En op deze leeftijd, nou zo jong, hebben ze amper iets in de gaten van een transport. En als je later op wolven wil transporteren, moet je ze met narcose schieten. Is het allemaal ontzettend veel stress. En als ik ze zo jong een beetje socialiseer nu dus op mensen, dan hebben ze later niet die angst voor... In het begin zijn die jonge wolfjes moeilijk aan de fles te krijgen. De eerste dag, het zuikreflex gaat vanzelf. En als je dan een speen erin stopt, dan willen ze in het begin niet, maar nu zijn ze er redelijk aan gewend. Zo. Ja. Normaal duwen ze tegen langs de tepels van de moeder aan en dat stimuleert hun melkafgifte. Hier, dat hoeft nou niet. Jouw baas. Kom. Hier zit in de opvang een aantal dieren en een paar wolven heb ik in een wolvenpark zitten die niet hier zitten dan. Van de karpatenwolven die ik ook met de fles groot gebracht heb. Je hebt natuurlijk wel hekwerken nodig en hier heb ik een verblijf staan en in een dierenpark heb ik een veel groter wolvenverblijf gebouwd. Kom eens hier. Ja, maar ik durf niet.
Ze hebben ze nog nooit gezien, die pup, hoor, dat is voor het eerst. Maar ze zijn van nature gewoon automatisch een pup, die willen ze verzorgen. Nee, ja. Jij niet. Nee, Sjaai.